even wat. Ja, vertel jij nog. Nou, dit is Kip Holland en dit is Jane Roos. Waarom het kort? En achterop is Alwin en Michael en Fuck you! Oh, dat is niet normaal. Nee hoor, dat ben ik niet. Ik ben Jane Rose. en hier is de hoe van hele school. Hallo. Dat lelijke gezicht hoeft niet Voor 100 euro. Niet hier is kleine Per uur. Eigenlijk doet ze dat al voor een cent. Michael. Wat staat daar? Hier is kleine Michael. Hij is een Minnie Mouse. Hij houdt van Loes. En Kijk, dat is heel leuk haar. Ik heb deze. Krulletjes. Leuk hè? Deze keer heb ik krulletjes. Kijk daar. Net op je kapsel was. Je moet allemaal je mapje wel inleveren.